Wat is een sprinttrein en een lead-out? Een sprinttrein bestaat uit meerdere ploegmaats die hun sprinter door de laatste kilometers loodsen. Wat is de functie van een sprinttrein? Het belangrijkste aspect van wielrennen op hoge snelheid is de wind, beter gezegd de luchtweerstand. Wanneer je uit de wind zit, achter iemand anders dus, bespaar je enorm veel energie. Wanneer je in de wind rijdt, kan je de hoge snelheid, tot 70 km per uur, niet lang volhouden. De positionering is dus cruciaal. De ideale positie is helemaal vooraan uit het gewoel. Daarom is het belangrijk dat de sprinter wordt afgezet op ongeveer 200 meter van de streep. Welke renners zitten er in een sprinttrein? Achteraan de trein zit de sprinter. Dat is de renner die op korte tijd de hoogste vermogens kan trappen en dus het snelst kan fietsen voor een korte tijd. Voor hem zit de fameuze lead-out-man. Dit is meestal ook een hele snelle renner, maar die is meestal net niet snel genoeg om zelf te winnen. Al is het in het verleden wel al eens gebeurd dat de lead-out-man zelf de sprint won. Kom Bonen, hij gaat niet stilvallen. Bonen gaat het halen! Of is het Stegmans die het pakt? Voor de lead-out zitten één of meer tempobeulen. Denk bijvoorbeeld aan tijdrijders of klassieke types. Hoe werkt nu zo'n sprinttrein? In de laatste 10 kilometer van de koers komen de sprinttreinen naar voren in het peloton. De eerste functie van die treinen is de snelheid hoog houden. Zo kunnen er geen ontsnappingen meer tot stand komen. Eén voor één vallen de tempobeulen af, omdat hun energie volledig op is door met hoge snelheid vol in de wind te rijden. Hierbij is timing essentieel. De snelheid mag nooit naar beneden gaan. Wanneer een renner voelt dat hij aan het vertragen is, moet hij van kop gaan. Anders wordt de trein van zijn ploeg overvleugeld door andere treinen. Dan is het aan de lead-out. Hij begint de snelheid nog op te voeren op een goede 400 à 500 meter van de finish. Hij zorgt ervoor dat de baan vrij is. Zijn taak is om zo hard te rijden dat er niemand naast kan komen en dat zijn sprinter op 200 meter van de streep de baan vrij heeft om uit het wiel te komen. Tot slot is het aan de sprinter om naar de maximale snelheid te gaan en zo te timen dat hij net genoeg over heeft om als eerste over de streep te komen en te winnen.